Gewoon even gezellig, hè? Slenterend langs de grachten van het mooie Amsterdam liep ik in gedachten toen ik Henkie tegenkwam. Hij vroeg me wat te drinken en heel spontaan zei ik oké. En binnen 10 minuten zat ik op de kruk in het café. Dan houden we die handen in de lucht, jongens. En we zingen Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Hier is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Achter de bar dan snelle Jaapie en die heeft hem al half vol. Ome Frans speelt op zijn treksaxofoon, het is een accordeon. Nelle Kampje die zingen liedjes uit die goeie oude tijd. Oude Karel die is weer aan het jansen met de winste jonge meid. En dan met z'n allen aan. En we zingen gezellig. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Hier is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Het zijn de kleurrijke vrienden van de land. Hier de Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Dit is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Het is hier een super mee. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddel-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Jongens, even de wiep. Hartstikke idee. Nou, hoe kleurrijk was het haar, Willem? Mooi, hoor. Ja, dit is fantastisch, man. Vind je het leuk, zo? Heel leuk. Ja, hè? Ja. En al die fan van Lietse Hille? Ja. Ja, hè? Ja, die kennen wel feest doen, meidje. Ja. Hey, en waar Fan. waar kom je hem mee? Ik ben net op Friesland, op de Kwartelhof in Drachten. Oh, in Drachten. Het is ook in Drachten. Ik woon in Drachten bij... Daar komt dat de rest net, joh. Maar Drachten dus. Wat zei ze nou? Hoe hieß toe? Wesley. Dat is Wesley? Wesley. En dit is Karel. Wie is mooi een donsje? Ja. Ah, nog hier? Ja. Hille, vertel even het verhaal, jongen. Het verhaal is als volgt. We doen alle jaren, tenminste, dit wordt nou de 4e keer op rij, dat we het grote meesterfeest doen in Drachten. Dit hier voor het eerst onderdak in het Fries Congrescentrum. We hadden er de evenementenhal van maken, omdat men is oerel ontbouwen. We moesten weer op zoek naar een nieuwe locatie. En het Fries Congrescentrum is er in Drachten. Ja. Prachtig mooie locatie, parkeergelegenheid zat. En dan had je daar eigenlijk een productie te staan. En ik denk, wat kunnen we daar nou eigenlijk de jongens of de midjes zeg maar doen gaan? Want ja goed, Hissa krijgt wel vertellen. We hadden laatst carnaval via het Bieterland. En als verrassing wie kwam het op het heden. En dat was zo ontzettend leuk. Ik denk, we gaan het Kleurrijk Festival gaan we organiseren. Toen kwam Sonja in beeld. En Sonja is vrije tijdsbegeleider. Maar je mag wel even bijkomen, Sonja, hoor. Je bent altijd met dit zootje ongeregeld op paard? Ja, tuurlijk. Altijd. Heerlijk. Het mooiste wat er is, toch? En altijd dit soort feesten of net? Het liefst wel. Ja, hè? Ja, zeker weten. Leuke groep dit, dacht ik. Ook. Ja, echt. Het is een superleuke groep. Ja, die geven je energie. Ja, prachtig. Ja, dan komt het thuis, dan best net iets waardig. Hè? Zeg je dat soort dingen? Nee, nou goed. En zij is dus eigenlijk het Kleurrijk Festival ontstaan. En dat gaan we dus nou dit hier voor het eerst op een middag van 6 april man. Ja. En dat is voor mensen met een verstandelijke en of lichamelijke beperking. En ja, mochten er luisteraars of kijkers zijn die denken van... Hey,
We hadden gewoon bij ons in de familie of Henderson. We hebben wel een shirt even op het gruttemeestingfeest.nl. Daar zit alles in principe op. En wij gaan ervoor. We hadden een ontzettend volle zin in. Ik had de volledige ondersteuning van Talent, Aliade, Philadelphia, noem maar op. Ik ben ontzettend blij mee. Maar het is extra Mickey, dus organisatorisch, dus heel veel taspits op de meesting bij een beheining, begreep ik dat goed? Ja, zeker. En Sonja onder andere, nou ja, daar ben ik heel blij mee. Want die maakt die wel een beetje wegwijs binnen de organisaties. Want het is eigenlijk, hou het alleen maar hoe drachten, een staat op zich. En nou ja, daar schrok ik toch best wel van. En ik denk, ja, dit is gewoon een machtig mooie doelgroep. Je mag er gewoon wat mee doen. Vandaar het Kleurrijk Festival met hele mooie kleurrijke mensen. Ik wil feestje! Zijn ze pras? Zullen we nog een nummer doen? Ja! Liet ze hillen! En de mensen die worden steeds gladder. Ze staan maar niet zo voor je klaar. Ze denken aan hun eigen hachie. En vannacht, nou bekijk jij het maar. Toch weet ik nog ergens een plekje. Het is daar waar mijn huisje ook staat. En die buurt is het heerlijkste plekje. Daar staan ze altijd voor je klaar. Jongens, je handen liggen. Ja, die buurt is mijn leven. Ook al heb je geen cent. Want wat daar wordt gegeven. En dat is een lach. En dat zoveel brengt. Dat gevoel dat je rijk bent. Vind je echt alleen daar. En want wat ze hebben. Dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Ons een beetje van links naar rechts gezellig. Ja, waar zijn de ballonnen? En ze maken daar iets van het leven. Genieten nog iedere dag. En zit er bij eentje wat tegen, dan zorgen zij wel voor een lach. Al ben je daar dan niet geboren, toch hoor je er ook zomaar bij. Geen mens voelt zich daar ooit verloren. Het is het mooiste plekje voor mij. Talenten zijn die handen. Ja, die buurt is mijn leven. Ook al heb je geen cent. Want wat daar wordt gegeven. En dat is een lach. En dat zoveel brengt. Dat gevoel dat je rijk bent. Vind je echt alleen daar. En wat ze hebben, dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Dan gaan we allemaal die handen in de lucht doen en zwaaien. Ja, la la, ja la la, la. Ja, la la, la la, ja. Ja, la la, ja la la, ja. Ja, la la, ja. Ja, la la, la. Dat gevoel dat je rijk bent, vind je echt alleen daar. Want wat ze hebben, dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Want wat ze hebben, dat wordt daar gedeeld onder elkaar. Hier de biep! Hartstikke idee, jongens.